Hallo iedereen, leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video op Trucken op zijn Brabants. Ik ben vandaag weer met Lucas. Hij was er gisteren met de stream niet, maar dat doet er even naartoe. We hebben allebei een stronkenligger en een stronkenkar. En we gaan even naar het werkhout rijden. Het is nu 9:55 in de game. Dus gas op die lolly. Goed Lucas? Ja. Ga jij voor? Ga ik voor? Ik ga wel voor. Ja, hoor. Ik moet hier trouwens even de kant uit zien komen. Meen je daar? Ik zit nu al vast, jongens. Dat is toch verschrikkelijk? Ja, zo, daar zijn we. Zal ik voorgaan? Nou, ik vind het niet erg om voorop te rijden, maar... Hier, een touwtje ertussen. Ik kan wel even een beetje het harde... Hang er maar een touwtje tussen, joh. Ja, doe ik. Stuk iets terug nog, wacht even hoor. Even mijn beeld een beetje draaien. Ja? Wacht even. Ja? Ja! Ga je leren? Oh, je gaat leren ook goed. Komt die? En je moet even uitgeavanceerd, hè? Of geef je wel gas? Ik geef vol gas. Oh ja, ik ben eruit. Oh, wacht even. Gas. We laten het kabeltje er even tussen zitten. Ja? Ja. Oké. Ja, nou zit ik vast. Oh nee, toch niet. Gas! Ja! Oh. Ja, hij is nou los. Het even game geluid iets zachter hoor, want hij staat volgens mij nogal hard. Moet er even niet toe. Zo. Dan ben ik beter te verstaan. En Lucas natuurlijk ook. Hoeveel versnelling heeft dit ding? 5 stuks. Oh joh, dan kunnen we lekker doorrijden vandaag. Toch? Mm-hmm. Ja. Ja, voor degene die het niet wist, het is het idee. Of tenminste, iedereen weet het niet. Behalve ik en Sam, maar het is het idee om elke map af te gaan op. Spintaaiers en dan een beetje alles te ontkennen op deze mappen. Ja, je hebt een map Cloakings of verborgen punten. Ja, ik heb hem in het Nederlands gezet, maar volgens mij als die in het Engels staat, staat het Cloakings. Klopt dat? Dat zou best kunnen. Ik zal even kijken voor jou. Cloaking, ja. Ja, wat de bedoeling is, is dat we dus werkhout af gaan leveren en nou die Cloakings dus gaan... Maar ik snap het niet, want er staat wel verborgen op de map, maar ik kan wel gewoon alle wegen zien. Jij wel, ik niet hoor. Bij mij jij ze niet zien? Ik kan het allemaal gewoon zien. Nee, bij mij is het... Dat is misschien omdat jij op mijn map zit, omdat jij de deelnemer bent. Ik weet niet, ik kan alles gewoon zien, maar Lucas gaat in ieder geval alles nog... ontgrendelen, ik bedoel... Ja, dat krijgen we jongens. Als je gaat stoppen, dan rij je vast in het spel. Ik kan beter langzaam doorrijden op dit spel dan dat je... Ja, gewoon voorgas. Ja, ik kom pad op als jou, achter jou aan. Dat is een lolly. Hoppa. Kijk, dit gaat veel sneller hè jongens. Vond ik ook. Dat is mijn paal altijd hè. Gang is alles. Ja, het is echt zo. Kijk maar. Als je niet zien dat het niet zo is hoor. Ja, maar ik stond muur en muur vast. Ah, Lucas staat alweer eens vast, zal altijd vast. Ik moet niet te veel naar kijken als we daar iedere keer moeten wachten, doe het voor te lang. Toch, Lucas? Ja, dat zal weer eens niet. Ik rijd heel goed hoor. Hè? Ik rijd best wel goed hoor. Ja. Maar Lucas is nog goed in grapjes maken en zo. Nee, ook grapje, Lucas. Het is een grapje. Hé, maar schakel nou eens gewoon op naar z'n 5 en geef nou eens gewoon gas. Ja, maar elke keer als ik overschakel, dan springt hij uit, dus dan valt heel die motor uit. Dan zit je vast dan? Nee, ik rij gewoon door. Ik rij nou op z'n 4. Oh, dat komt wel goed. Slipje, heb je... Ik slipte, nou niet meer. Oh, dan geef ik weer gas. Nou, moet ik ook weer op gang komen. Hier even een lastig puntje. Omhoog. Je moet je een beetje snelheid hebben, Lucas. Ja, voor de extra garage moet je punten hebben. Dat kan je toch verdienen met werkhout.
Ja, dat kan wel. Ik weet het niet. Ik heb hier in mijn game nog steeds heel hard staat. Even. Ga wel aan de kant staan. Ga aan de kant staan. Dan kan ik gewoon door. Ja, sorry hoor. Ga eens op die lolly. Wie staat hier trouwens? De. Oh, dat is wel een leuk ding. Ja, dat is een 6x6. Daar ga ik mee rijden, sowieso. Die heeft trouwens wel een kraan bij. Is dat de oranje 6x6? Nee, dat is diegene waar ik de vorige keer mee reed. Oh, die bruine. Ja, met die neus. Ja, jullie denken nou natuurlijk. Ja, vorige keer. Waarom hebben we dit veel singleplayer gespeeld? We hebben dit vaker gespeeld. Ja, weet ongeveer wel wat. Ik steek hem even hierin, dan pak ik toch die. Ik weet niet waarom, hij heeft wel een kraan. Dat is wel jammer eigenlijk, vind ik. Ik heb geen kraan nodig, ik ga ook niet zelf laden. Dit is een... Ik vind wel dat je dat mag doen hoor, Sam, 1 stronk. Hè? Ik vind wel dat je de 1 stronk minimaal moet doen. Nou, dat vind ik niet. We hebben hem ontdekt, dus we gaan er even in. Ja, volgens mij kun je dat ook gewoon zo doen hoor. Ben je er al? Ik ben bijna. Oh ja, jongens, we zien helemaal niks meer zo hè. Ik weet niet hoeveel. Zie je mij al? Ja, jij mij ook. Even kijken, ik steek even over. Ga ik even. Even stronken laaien. Je moet er maar in. Dat is wel een beetje. Ik weet niet waar jij je autootje neerzet. Ja, ik heb hem daar in het wapen gestoken. Of jouw wapen. Hier kan ik zelf laaien, maar ik ga niet zelf laaien. Daar heb ik nog geen zin in. Veel te veel werk. Het is veel te moeilijk, joh. Kan het wel. Ah, die 6x6 rijdt toch lekker, hoor. Nu al. Als je zelf moet laden, moet je het even zeggen. Want dan pak. Nou, er is hier ook gewoon een tapje werk houden. Dus dan kun je hem... Ja, maar als jij hem nog zelf elke keer, dan... Ik ga hem niet zelf laden, hoor. Dat duurt veel te lang. Daarom... Zo. En we staan stil. Kan. Geen lange. Ik kan wel medium nemen. Zo. Ik heb nu mediums bij. Ja, ik kom ook daarin. Even kijken. Waar moeten we nu naartoe? Moeten we nu naar het... Niet naar de stroom. We moeten naar de doelstelling, toch? Ja. Dan gaan we dan naar de onderste doelstelling. Want linksonder heb je een doelstelling. En linksboven heb je een doelstelling. Wacht even. Die en... Oh, ik vind die kraan wel zo lelijk. Ja, ik vind die kraan vind ik niet zo praktisch, maar het rijdt wel beter. Hij rijdt in ieder geval beter dan eerst. Ja, die andere is een 6x4. Ik kan niet tegen een 6x6 op, toch? Vinden jullie wel, jongens? Nee, toch? Laat weten. Dat vind ik wel iets wat ze moeten laten weten. Joh, laat het maar weten. En vooral als jullie nou denken, ja, hoeveel het is op spintaaiers, ja, we hebben, het is, hoeveel mappen hebben we ongeveer, Sam? Spintaaiers, poeh, stuk of 6, 8, zoiets. Ja, hè, zo'n versie zijn het er meer, hoor. Ja? Ja, we hebben niet de nieuwste versie, natuurlijk. Kijk, maar gaan we naar de onderste doelstelling bij de garage of de bovenste? Doe maar medium, hè? Ja, aan de onderste toe, ja, trouwens, dat ligt op de route. Ja, ja, rij jij voorop weer? Ja, ik ga nu al door de boesboes heen, hoor. Ik ga nou even anders... kijken hoe we rijden. Ik ga even kijken. Ja, ik ga zo over dit pad en dan een stukje door het water. Zo, dan hier, dan hebben we open veld. Zo, ik ga zo op die lolly, jongens. Even kijken, dus we moeten hier weer... Sowieso linksaf. Ik ga terug het pad op. Ja, ik heb hem niet. Het voordeel van deze ook, 6x6, dan heb je niet zoveel onderstuur. Onderstuur betekent dat hij, als je naar links stuurt of naar rechts, dat hij dan rechtdoor gaat. Wat de voorste wielen natuurlijk aangedreven zijn, hebben er niet zoveel last van. Vind ik wel een voordeel. Zo. Zo, daar komt ie. Gaan we hier. Ik wacht wel even op Lucas. Ja, ik weet niet hoe jij rijdt. Ik ook niet.
Ik rijd terug het pad op waar we vandaan kwamen en dan ga ik er door het water heen. Ja, ik ga niet dwars door het water. Ik hou een beetje links aan. Ja. Ik pak wel het pad waar we vandaan kwamen. Kijk, kan jij even op de kaart kijken hoe dat zit daar? Dan kan je links het water in. Ergens een keer. Richting het water. Nou, daar ga ik in. Het water in. Nou, ik rij helemaal gewoon onder het water langs. Onder de plas. Ik ga gewoon onder de plas langs. Ja, wedstrijdje wie er het eerste is? Nee. Echt niet? Nee, ik vind dat wij samen moeten rijden. Anders ga je mis. Ga ik mis. Ja, jij weer wel. Even kijken. Ik ging hier eigenlijk... Hier is het water. Al kan het water zien, jongens. Hey, ik rij hier gewoon alvast naar het water toe, hoor. Wacht even, ik zie jou nog niet. Waar ben je ingereden dan? Ja, ik moest even omdraaien nog, hé. Nou joh, ik kan niet missen. Ik rij hier al steen, dit is... Ja, is het een pad? Ik weet het ook niet meer, hoor, jongens. We zullen het zien. Dat is trouwens ook leuk voor spintijlers. Je hebt eigenlijk een aantal grote paden. En als je... kleine paadjes. Ja, maar... Als je dus ergens kan komen langs een groot pad, dan heb je eigenlijk heel veel geluk. Ja, er zijn al, maar er is een soort rondje in de game gecreëerd, tenminste op deze map waarschijnlijk, waar je allemaal hoe je moet rijden. Ja. Ja, dat is heel. Zo'n soort vierkantje afgezet. Ik weet niet welk kant je op bent gegaan. Ik ben, kijk maar op de kaart. Ik ben. Waar jij nu bent, ben ik rechts afgegaan en dan gelijk links eigenlijk. Zit zo'n klein paadje. Ja. Dat zei ik ook. Dat dacht ik dus al. En dan rijd ik langs het water zo. En dan ga ik, zoals ik nu rij, zeg maar recht vooruit, dan heb je zo'n pad. Als je die volgt, dan rij je zo onder het plasje langs door de boesboes. Dus, ik ben al vast, jongens. Ja, het is weer... Het zou weer niet waar zijn. Sta je helemaal vast? Twee, zo, maar. Even leren. Ja, gas. Ah, ik beweeg nog, dus ik blijf nog gas geven. Hoe beweeg je trouwens je kraan? Ja, dan moet je wel geavanceerd zijn, geloof ik. Zo, en we gaan weer vooruit met de lier. Dan moet ik even oppassen, jongens, want hij gaat toch wel een beetje kantelen. Oh jongens, bestuur er helemaal naar rechts toe. Ja, nee. Ach jongens. Ah, het valt nog mee hoor. Als het niet verder dan zo is, dan haal het makkelijk. Lier is om even een beetje grip te creëren, want... Ja, kijk jongens, daar zijn we. Kijk, hier rechtdoor, kijk. Hier is het pad. Paadje, daar gaan we even... Verder al? Ja. Kijk jongens, daar rijdt hij. Voor spintijgers is toch ook wel een leuke game, hoor. Ik weet niet. Is toch een leuke game. Ja, ik denk dat we minder gaan spelen dan American en Euro Truck, maar... Ik denk dat er genoeg wordt gespeeld. En je zit weer vast. Ja, zit je weer vast? Ja, verschrikkelijk. Ik ben nog steeds los hier, hoor. Ja? Je zit niet vast hier, hoor. Dan gaan we hier rechts. Ja, maar daar is het toch pittig. Ik weet niet, ik denk dat ik net een beetje het verkeerde spoor heb gekozen. Jammer van die kraan, jongen. Dat was zo... Ja, first person heb je in deze game niet echt. Oh. Nee, maar je kan wel op je cabine een beetje zitten. Ja, maar toch vind ik die kraan jammer. De kraan in de pad. Die kraan gaan we eraf halen straks. Ja, bij de garage gaan we die eraf halen. Ik vind het helemaal niks. Echt niet. Maar we gaan nog steeds vooruit. Ik heb heel veel soort opschakel. Mods in spintijs moet je ja, laten weten. Dan moet even met Lucas nog uitvogelen, want Lucas heeft dat nog niet ingesteld. Dat kan of zo. Ja, daar heb je al programma's voor nodig. Geloof ik. Ja. Zeg het als ik het verkeerd heb. Oh. Een leuk pad hier, man.
geinig paadje. Kunnen lekker doorgassen. Ja, en het is weer zover. Staat er? Nee, ik lig. Dus ik moet jou recht overeind zetten. Ja, maar dat is niet zo erg. Had bomen bij, nu niet meer. Oh, zijn die eraf? Ja, die vallen eraf. Oh. Ik weet niet waar dit ligt. Nee, ik ga. We kunnen hem ook. Oh, hoe zit er nou? Hoeveel versnellingen heeft dit ding? Hè? Hoeveel versnellingen heeft dit? Ja, 3 of 5. Weet ik ook niet eigenlijk. Ik zit nou op zo'n 4. 5 heeft hij er in totaal. Vrachtwagen wisselen. Ja, dat gaan we niet. Trailer loskoppelen. Maar je kan toch naar de garage op een of andere. Of kan dat niet in deze spelmodus? Ja, F1, dus op de map. En dan dubbel klik op jouw. Op het andere voertuig van je. Ja, dan kun je wisselen. Ja, dan wissel je, ja. Dan kun je jezelf correct overeind gaan zetten. Je kan ook een vrachtwagen naar de garage rijden, dan reset hij hem. Oh. Kan gelijk de kraan eraf halen. En dan heb ik geen hout meer bij. Zou dat doen? Nee, dat is niet eerlijk. Ja, het doet wel. Haal ik de kraan eraf en dan doe ik gewoon. Ja, ik doe het toch zo, klaar. Ja, ik zag je net liggen. Ja, maar die kreeg je toch niet meer overeind, dat werkt toch niet. Ja, dat vind ik dan. Ah joh! Dat er dan niet iets is waardoor we rechtgesteld. Nee, ik denk wel. Kraan met kraan. Kraanondersteuning mag er ook af. Uitlaat vooraan mag erop voor mij. Weet niet hoe lang we al bezig zijn, Sam? Hè? Hoe lang zijn we ongeveer al bezig? Ik toch niet toe. Nee, maar het moet ook niet te lange afleveringen worden. En zolang het leuk blijft, vind ik het goed. Kar met kraan. Kan met een stronken kar. En een medium stronken kar. Zo jongens, zelfde setup zonder kraan. Ah, ik ben zo bij het werk oud. Zo. Ja, maar jij moet eerst. Ja, trouwens, jij moet eerst hout gaan halen natuurlijk. Ik heb nou al eens een 5e versnelling, dus ik ga ze redelijk door nou hoor. Die komen goed, die komen goed. Ik rij op mijn gemak. Oh, Willy. Willy! Jongens, ik heb nog steeds zin in mijn geluid relatief hard staan. Maar ik wil ook niet jullie straks niks meer kunnen horen. Oké, kut. Hoe gaan we dit doen? Dat weet ik ook niet. Oké. Is je ook plat? Tussen de bossen. Ik had daar rechtsaf. Kut. Oké, achteruit. Niet zo vloeken, hè? Oh nee, dan krijg je dit weer. Daar, zet jij daar piepjes op? Hè? Kan je daar piepjes op zetten? Ik weet niet of ik dat kan. Kan dat. Mag dat trouwens vloeken op YouTube? Weet het niet eens. Normaal gezien volgens mij niet, maar. Nou, een beetje lichtelijk vloeken is volgens mij niet erg. Nou, anders horen we het wel. Ja. Even kijken, ik ben volgens mij al. Ah joh. Schakelen, 3, 4. Zo, nou we komen wel vooruit. We komen er wel. Hey, wat hebben we hier? Ik ben ploegen. Brandstof! Hoppa, die pakken we gelijk. Of heb ik? Oh, ik heb nog brandstof. Oh. Ik ben ploegen, Sam. Het lijkt net vorming simulator. Oh, ik krijg ook geen schade. Oh, ik denk dat ik misschien al weet hoe dit komt. Wat dan? Ja, ik heb een of andere Spin Tires Plus dingen geïnstalleerd. Dat ik daarop misschien geen klook in heb. En dat ik ook geen schaal heb en gewoon vol brandstof. Want brandstof gaat er ook niet af. Voelt als een gek, maar ik denk dat ik het weet. Haal ik gewoon even dat plus dingetje eruit en dan kan ik het. Komt dat wel goed hoor jongens. Dat is natuurlijk niet eerlijk zo. Zo, en we zijn bij het werk uit. Oh, dat zou mooi zijn, want ik sta. Volledig vast. Ja? Ja, ik ben op doodlopend pad ingereden. Ik steek hem even achteruit terug hoor.
Oh, ik sta nu op. Het was. Zo, en daar staan we dan. De middelste en dan die. Zo. Verder achteruit, jongens, anders dan komen we er nooit. Brrr, brrr. Stuur naar links. Brrr. Oh, ben ik eruit? Ik weet het wel. Ah ja, deze vrachtwagen bagger wel door, moet ik zeggen, hoor. Ja, hij is goed sterk. Ja, in zijn vijfde versnelling niet, maar... Nee, maar ik schakel op het moment alleen tussen zijn 1 en zijn achteruit. Oh ja, maar dan gaat hij niet zo snel. Dan is hij gaat redelijk vlot vooruit. Ja, nou niet. Dan moet ik... Ja, ik sta muur vast. Ja? Ja, maar mooi moet komen helpen. Ik ga mijn best doen, jongen. Ik was als het ware met een soort bochtje. Een onmogelijk achteruitrijbochtje, een doodlopend pad ingereden. Laat even de koppeling een beetje slippen, jongen, anders dan... Kijk, maar ik doe hem netjes uit. Nou, ja, toch niet. Nee. Zo, en dan gaan we weer. Nou, ben ik wel een beetje aan het ploegen, toch? Oh. Ging erbij hangen, jongen, van mij. Maar nou sta ik ook vast. Ja? Ja, maar kom maar goed. Het heeft geen zin, zo. Goed vooruit, niet naar links. Jongens, toch. Kom je daar. Klimt hij nu toch nog? Ja, ik ga vooruit. Ja? Ja, nou niet meer. Boah. Zo, en we zijn weer los. Even kijken waar jij bent, hoor. Ik moet hier. Waar moet ik nu heen, joh? Ben ik jou al voorbij? Oh, ik weet niet waar jij bent. Waar ben jij? Waar is dat daar? Oh, is dat gewoon het pad? Ja, dat is geen pad, hoor, jongen, kan ik je zeggen. Nee. Ik dacht eerst ook namelijk dat het pad was. Dus ik dacht, nou, dan kan ik mooi om de bos heen. Maar ik denk dat dit wel ver is met deze video, want ik denk dat wij zo meteen nog even goed gaan prullen totdat ik los ben en dan... Ja, en tot ik los ben. Verder rijden. Ja, nou is dat... Oh. Ja, dat is een beetje raar met die rare trailertjes, die bomentrailers, dat is irritant. Die hebben twee assen en die graven ze rijden helemaal in. Heel irritant, vind ik. Ben ik los? Ik ben los. Ja? Nee, dat kan niet. Nou Sam, ik denk dat we bij je volgende aflevering verder rijden. Ja, ik vind het goed, jongen. Nou ben ik weer los. Ben jij ook los? Ja, ik ben ook los. Ben jij bijna zover? Even wachten. Ja, nou, doe jij je outro? Ja. Nou jongens, bedankt voor het kijken naar deze allereerste aflevering van Spintijs. Als jullie hier een serie van willen, moet laten weten, dan gaan we ons best doen. En dan zien we jullie denk ik bij de volgende aflevering. Ja. Sam. Ja, is goed. Nou, tot de volgende aflevering, jongens. Ja, tot de volgende video.